je was al 11 jaar toen je voor het eerst optrad op het Vrijthof, hè? Ik was inderdaad 11 jaar toen ik de eerste keer op een podium heb gestaan. Dat was een beetje toeval, toch? Ja, dat was inderdaad, nou dat moet ik even uitleggen. Mijn vader was platenproducer. En in Maastricht wordt ieder jaar een carnavalsliedje gekozen, het winnende liedje. Dat werd gemaakt door een vriend. Nou, lang verhaal kort, het werd bij ons thuis natuurlijk gezongen. En ik had dat als kind meegekregen, gewoon dat liedje al gehoord. Je kent het al uit je hoofd? Ik kende het al, ja. En ik stond op het Vrijthof toen de nieuwe prins werd binnengehaald. En de presentator vroeg, is er al iemand die het nieuwe liedje kent? En ik heb gezegd, ja, ik. Ja, we hebben beelden zijn opgenomen. Sorry. Ja. Eerst de niksers holle rokjes in een hinnenhok. Dat wordt gezongen en gehost met de schenk van Snos. En schenkt dan op de Monica en Marie op haar trompet. Daar duurste niks. Maar jouw geluid is niet meer waar voor de beelden wel. Nee, dat is inderdaad een beetje gerekt dan.